Dit is de Roemer-Visserstraat in Amsterdam. Niet heel bijzonder, zo vanaf de zijkant lijkt het een doodnormale Amsterdamse straat met herenhuizen. Maar wanneer ik recht voor zo'n huis ga staan, dan zie je goed dat elk huis er compleet anders uitziet. Sterker nog, als je goed kijkt zie je dat ieder huis een eigen bouwstijl heeft. En elke stijl komt uit een ander land. Vandaar de naam, de Amsterdamse Zevenlandenhuizen. We hebben dus 7 landen. Duitsland, Frankrijk, Spanje, Italië, Rusland, Nederland en Engeland. Elk land heeft, of had, zijn eigen bouwstijl en dat komt hier mooi samen. Ik vertel je straks waarom deze huizen zo gebouwd zijn en wie dit bijzondere project bedacht heeft. Maar ik ga je eerst even uitleggen wat je nou precies ziet. Roemer-Visserstraat 20 is gebouwd in de Duitse stijl. Het wordt omschreven als een romantische bouwstijl met gotische spitsboogvensters. De bouwstijl is van de late 18e en vroege 19e eeuw en je ziet bovenop een torentje met vooral veel rode bakstenen. Het mooie is dat, mocht je vergeten zijn welk land dit is, het gewoon boven de voordeur staat. En wanneer je naar de buren loopt, nummer 22, dan zie je meteen iets heel anders. Frankrijk, ook hier weer boven de voordeur. Het is grijsachtig met groen in de stijl van een zogeheten Loire kasteel. Dat is een soort kasteel gebouwd in het midden van Frankrijk in de buurt van de rivier de Loire. Zoals het enorme Château Chambord. Dat hele Loire-gebied staat zelfs op de UNESCO Werelderfgoedlijst. En er staan meer dan 80 kastelen. Dus mocht je nog een weekje niks te doen hebben, dan kun je kastelen gaan hoppen in Frankrijk. Maar goed, door naar de buren. En dat is Spanje. En dit is wel echt een groot verschil met de buren. Rood-wit-achtig gestreept met bogen die je ook vaak in moskeeën ziet. En dat klopt, want dit huis is gebaseerd op de islamitische en Moorse invloeden in de stad Granada, in het zuidoosten van Spanje. Dit soort bogen vind je nog steeds veel in Andalusië, de streek waar Granada ligt, dus dat matcht wel. We blijven aan de Middellandse Zee, het land van de pizza, de pasta en een huis in Amsterdam, Italië. Dit huis wordt beschreven als een soort palazzo in verschillende stijlen. Een palazzo is niets anders dan een paleis in het Italiaans. Kortom, je woont hier in een Italiaans paleis. Nou, je kunt het slechter treffen, toch? We reizen naar het noorden, qua landen dan in ieder geval, en zien bij de buren op nummer 28 het land Rusland. Lichtelijk gebaseerd op de kenmerkende torenspitsen in de vorm van een ui, zoals op het Kremlin in Moskou. De voordeur zit ook in een toren die weer gebaseerd is op een Russische kathedraal. Voor het één na laatste huis hoeven we niet heel ver. Omdat het de buren zijn natuurlijk, maar ook omdat het ons eigen land is. Nederland, de oud-Hollandse renaissance-stijl, zoals we die heel veel zien in steden in ons land. Een trapgeveltje, witte sluitstenen boven de ramen en ook hier de rode baksteen. En dit laatste huis in de rij is Engeland. De bouwstijl die wordt omschreven als cottage en landhuis. En dat heeft dan vooral met de bovenkant te maken. Dat kenmerkende houtwerk dat je vaak ziet bij de oude Engelse huizen. Goed, tot zover dit woonprogramma. Laten we het hebben over het grote waarom. De huizen werden in opdracht van bankier Sam van Eege gebouwd. Tjeerd Kuipers maakte de ontwerpen in 1894. En dan niet de Kuipers met een C, die ook het Centraal Station en het Rijksmuseum ontwierp, maar een andere Kuipers. Hij werkte onder andere voor de architect Berlage, die we dus ook kennen van de beurs van Berlage in Amsterdam. En Kuipers was verantwoordelijk voor veel kerken in ons land. Maar ja, waar kwam die inspiratie van Eege vandaan om deze huizen te laten bouwen? Nou, dit heeft waarschijnlijk te maken met het fenomeen van de internationale wereldtentoonstellingen, waar we onder andere de Eiffeltoren en het Atomium in Brussel aan te danken hebben.
In 1895 werd de internationale wereldtentoonstelling voor hotel- en reiswezen georganiseerd op het Museumplein, vlakbij deze Roemer-Visserstraat. Dit was achteraf gezien geen officiële wereldtentoonstelling, maar dat is een ander verhaal. De huizen werden een maand voor dit evenement opgeleverd. Het is dus mogelijk dat Cuypers in aanloop naar die tentoonstelling landenhuizen wilde bouwen als verwijzing naar dat voor Amsterdam belangrijke evenement. Nou, wat waarschijnlijk ook meespeelde was dat in de 19e eeuw de romantiek centraal stond in de literatuur en architectuur. Gevoel en beleving waren belangrijk en er heerste een soort van verlangen naar verre oorden. En ja, dat blijkt wel. Nou, het mooie van deze huizen is trouwens dat alleen de voorkant verschilt. Qua indeling zijn ze vrijwel identiek, behalve dan dat ze gespiegeld zijn aan elkaar. We konden hier komen dankzij Oostendorp Autogroep. Dankjewel daarvoor. En zeker ook dank aan jou als je een petje af hebt genomen en dus lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Jouw naam staat dan nu in beeld. Heel erg bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.